Dat is van een veekoopman, die is jammer genoeg overleden. Van Haaien Nicolai het maken, maar dat is zo'n karakteristieke hond. Maar je ziet hier tot om een poot staat. En dat is dus echt het beeld van de klappen over de prijs, Hansje Bakker. En dat vind ik een schitterende foto. Tja, dit is nou maar een derde deel van wat hier is. Ga ik alle foto's maken dus en uitknipt en daar. Maar ja, dat is nou hakken vierwieling maken. De bedoeling wie om alle jaar dus te doen die hier komen. Maar Safia ben ik naar de kamer. Ik wil er echt wel eens een beetje. Ja, dan ben ik alweer een hele prutte. Die ben er niet meer, omdat de gemiddelde leeftijd je best wel. Nou. Dus en dan ben ik een hele prut en denk ik, ja, hoe gaat dat ik bij verhoren? Maar zo, zit mijn kameraad had juist er jongen nog even best. Die haalt dan, er is net iemand die zulke lekkere gehaktbal had, dus op veemerk. Je komt van alles, het is gezellig. Ja, ja. Hele zielig iets stap je er wat in, hè? Ja, maar het is echt. Ik werk hier dus nog vanaf 2000 en ik ga me nog nooit verslipt. Ik ben van 18 uur begonnen en dan komen de eerste rieders al aan de gehaktbaan. Die hadden de hele nacht al rieden. Nou, dan ben ze blij dat luchtbaan in het restaurant en dan kan ik hier om een kwartier aan tafel vol en lekker broodjes en een gehaktbaan. Ja, mooi. Ja, gewoon mooi. En hoe let ben je nog klaar? Nee, ik ben naast een tolboer. Doorgaat hebben die kleer. Nou, alleen wat boekhouden en dan. Nou ja, met zo'n tolve tredje in oren dus, en tijdens, dan begin ik 3 uur maas. Dan gaan we je skippenmerk. Nou, dat hoort er net al weer op. En dan ga ik dus naar huis en dan de jongens skellen merk. Dus dan heb ik een hele lange dag tot die jongens tolven worden. Dus ik ben gekke team. Ja, maar ja, dat gaat erbij. Roelie, mag je een broodje bouwen? Ben je alleen? Ja, want je bent allemaal bijna. Pieter Roeta, Marco wel. Oké. Ze weer aanhouden. Is van de morgen? Nee, nog net. Nee, wel. Ja, nou, Pieter heeft weer een koe afgejaagd uiteindelijk. Het is een ergernis. Ja, En ze staan in Amsterdam en overal staan die man. daardoor camera.